Breda Nu. Je weet het meteen. Ik ben vandaag in Parkzicht. Daar hebben we een Blues Benefit concert. Georganiseerd door Lisbeth Riemslag. Lisbeth Riemslag, ja, die zit hier naast mij. We gaan eens even kijken of wat Lisbeth daarvan kan vertellen. Lisbeth, wij zijn hier dus in Parkzicht. Wat belangrijk is dat het een benefietconcert is, maar kan je ons uitleggen waarom en voor wie deze benefietconcert is gemaakt? Ik ben vorig jaar in Moldavië geweest, in september. Ik reis vrij veel buiten Europa en nu dacht ik van laat maar eens een keer gaan binnen Europa. Ik heb via Max Maak Mogelijk contact gezocht en dan kon ik gaan solliciteren in de Strachini in Moldavië. En daar kon ik dus komen. Dus ik ben daar dus een maand geweest vorig jaar. Ik sta hier bij twee topmuzikanten die meedoen aan dit benefietconcert. En ik spreek nu met... Roel Bisschop. En met... Willem van der Schoof. Kunnen jullie mij in één woord uitleggen waarom jullie meedoen? Omdat wij graag voor een goed doel willen spelen als het ergens... Als het belangrijk is. Als het er echt toe doet. Als je, ja. Dus niet zomaar voor een raar dingetje, maar echt voor iets sterks. Ja. Waarom ben je eigenlijk hier nu? Voor mijn zus. Voor je zus? En Lisbeth. Van Lisbeth, die dat benefietconcert hebt georganiseerd voor Moldavië. Ja, dat weet ik. En dat vind ik geweldig. Ja, gewoon keigezellig. Ik ken al die gasten hier, weet je wel. Ik heb zelf ook mee gespeeld. Dus gewoon even een blikje werpen. Je bent ook muzikant? Ik ben muzikant, ja, gitarist. En wat speel jij? Bluesrock. Ah, gaaf man. En ik probeer mijn kinderen altijd op te voeden met wat echt belangrijk is. En Litijn, dat is mijn zoon, die weet heel goed wat belangrijk is. En dat is ook denken aan andere mensen, klopt dat? Ja. Jullie weten waarom jullie van hier zijn. Jullie zijn aan het kijken naar muziek en luisteren naar muziek. Maar het gaat om Moldavië, wist jij toch, hè? Wat zeg je? Het ging over Moldavië en de Moldavische armoede. Wist je dat nog? Nee, dat wist ik niet. Wist jij dat niet? En als ik zeg, hoe denk je aan andere mensen? Als jij een brood hebt en iemand anders niks, wat doe je dan met dat brood? Delen. Heb je ooit honger? Trek. Trek. Kan jij ooit douchen? Ja. Als jij lekker weg wil, kan dat? Ja. En jij, als jij weg wil, kan dat? Ja. En mag jij douchen? Ja. Krijg jij lekker eten? Soms. Hier zit een heel lief, mooi, prachtig meisje. Hallo Loes. Hallo. Wat leuk dat jij er bent, hé. Vind je leuk om naar muziek te luisteren? Mm-hmm. Ja, hè. En je weet hè, dat dat gebeurt om centjes op te halen voor hele arme mensen in Moldavië. Dat weet jij, hè? Ja. Ja. Wat vind je daarvan dat Lisbeth dat doet? Goed. En zeg mij nou eens eventjes met z'n drieën in het kort waarom het belangrijk is om niet aan jezelf te denken. Niet aan jezelf denken. Om de wereld een stukje beter te maken. Een stukje mooier. Ik zou het ontzettend fijn vinden als iedere Bredanaar er nou voor zorgt om in ieder geval 1 euro op, kijk onder mijn vinger, dit bankrekeningnummer wat geld te storten. Het zou geweldig zijn. We halen miljoenen op voor allerlei doelen in Nederland. Maar hier in Breda, wat trots zouden wij kunnen zijn dat wij met z'n allen kunnen zeggen dat we hebben gedoneerd aan Moldavië. Dus alsjeblieft, stort wat geld voor ons. Breda Nu. Je weet het meteen.